En bij de andere moeten we maar even kijken straks. Nou, het zitten drie pakjes in een tin. Doe ik wel één tin, doe jij twee tins. Plastic. Ja, die plastic is een beetje vol, maar... Nou. Doen jullie ook een wedstrijd wie de meest waardevolle kaarten poelt? Dat kunnen we op zich wel doen, we zijn nog niet begonnen. Dat kan. Ja, doe dat. Dat is wel boggers. Daar zou ik wel naar willen kijken. Kijk, natuurlijk hè, moet het display wel omhoog. Zo. Ja, zeker. Doe ook heel veel jij? De dichtstbijzijnde, doe maar. Doe jij die? Ja. Even kijken, dan moet ik het wel goed doen. Zo. En zo. Nou boys. Daar gaan we. Oké, is dat een card trick? In deze set niet. Nee? Ik denk altijd dat het duurste achterop als het goed is. Oké. Nou, dan gaan we beginnen. Kijk, ik kijk gelijk even mee hoor. Ja, de duurste zit achterop. Oké. Dit is de waardevolste. Ja. We hebben... Detonate. We hebben 5 Star Twilight. Wel mooie kaart. Allemaal glimmend, of niet? Ja, deze set wel. Noble Knight Spearholder. Allure of Darkness. Hij lijkt een beetje op Dark Hole. Ja. En ZS Utopic Sage. Die ken ik niet. Dat is wel een XYZ monster. Maar ja. Normaal beginnen die toch altijd met Number. Nee, niet altijd. Nee? Dat is wel echt puur alleen maar van de anime af. Ja, oké. Utopic Sage. Wat ik even ga proberen is of ik de autofocus uit kan zetten. Laat mij het wel zelf zien, want even kijken hoe het... Oh, moet er iets gesleeved worden trouwens? Als we een goede pool hebben wel. Ja. Zoals dit is ZES. Is die goed? ZS, die zal die nergens tussen dus. Oh, oké, prima. Ja, laat die maar daar maar leggen. Goeie niemand. Huh? Nee. Is ja, kijken, hoe gaan we dit doen? Ja, daarom dat we... Ik haal mijn stoel even weg. Wacht, ik ga deze nog iets smaller zetten. Ja, dat kan. Dat je ook een beetje ziet of je zelf een beetje in beeld bent. Mm-hmm. Wat we ook kunnen doen, is dat ik mijn helft zo open, nou, dat we daarna wisselen. Ja, dat kan. Ja? Dat lijkt me handig. Dat lijkt me inderdaad ik makkelijker. Ik heb alleen nog mijn voorstuk gezien, dus... Ja, dan leg ik mijn stapeltje die ik gepoeld heb gewoon aan deze kant. Ja. Oké. Oké. Maar als we nou gewoon even die Starlight poelen. Dat zou mooi zijn. Dat zou heel mooi zijn. Oh, ik moet heel eventjes kijken of ik die van die cam de autofocus eraf kan halen. Webcam 2.0, eigenschappen, video instellen, of moest ik die niet? Nee. Jawel, stond er. Oh. Volgens mij. Oh, nu heb ik hem weggeklikt. Even opnieuw, eigenschappen, video. Nou, op mijn team niet. Kutzooi. Staat hij niet nog ergens op? Ja, nee. Wat... Oh. Jawel. Er zat waarschijnlijk achter je. Ja, op dit scherm. Hoe is het helemaal uit, joh? Ja, want dan heb je een mooier achtergrond. Oh, op die manier. Een camerabesturing. Zo. Wat ik zag. Dan ga ik die eruit zetten. Zo. Ursaring. Camerabesturing. Hier, focus. Ben benieuwd of het qua focus beter is. Ik denk alleen maar slechter. Ja, maar nu staat autofocus uit, hè? Ja. Dus nu moet je zelf focus toevoegen dan of zo. Ja, maar je moet gewoon sliden om het zo te zeggen.
Wauw, dit is fucking irritant. Als je... Doe dat nog eens. Zet hem... Klik nou hier eens ergens. Ah, nee. Als je... Windows toets en dan tab doet. Als het goed is, kun je dan naar een ander bureaublad? Nee. Ah, nee. Dat werkt niet. Ik denk dat we dan maar gewoon... Ik denk dat ik gewoon autofocus gewoon aanzet. Want dan moet ik gewoon een beetje spelen, zeg maar. Ik denk dat ik dat wel gewoon doe. Ik laat deze hier mooi staan, zeg maar. Ja, er is geen lensdraai in de handen. Dat is het hele ding juist. Lensdraaien? Wat denk jij? Dat ik in YouTube met miljoen euro, YouTuber met miljoen euro's ben? Nou ja. Kan jij lensdraaien? Ik heb zo'n camera, dus... Maar kan je daar de lens van draaien? Ja. Oh, never mind. Dat blijkt dus dat je content wel net zo goed is als... Ja. Mensen die dat wel hebben. Oeh, Kariba. Die vind ik echt cool. Kariba. Karibo. Appliance conversion. En... Altergeist Pookery. Is die Gucci? Ja, daar. Ja, maar ik zie de prijs net niet. Nee. DJ. Oh. Wauw. Sad. Wel allemaal mooie kaarten, omdat ze allemaal glimmend zijn. Ja, dat is gewoon puur deze set. Mm-hmm. Dit is zo'n speciale uitgave set, om het zo te zeggen. Oké. Okay. Want normaal heb je ook maar 7 of 8 kaarten in een pack en dan maar 5. Ja. We hebben hier Rank Up Magic Argent Chaos Force. We hebben Left Hand Shark. We hebben The Icebound God. We hebben Zexal Field. En we hebben Speedroid Scratch. De Speedroid Scratch iets? Nee. Eigenlijk zijn de bovenste drie de enige echt interessante. Ja, vier. Ja, dat bedoel ik. Ja, dat bedoelde ik eigenlijk. De bovenste vier. Ik zei het verkeerd. Kan ook nog wel. Evil Heroes ook nog wel. En die bovenste twee zijn Starlight, hè? Volgens mij wel. Ik zag het er net bij staan. Ja, de bovenste is Starlight. Die tweede is een speciale printing. Oké. Okay. Met numeral letters. Oké. Okay. Summon Storm. Right Hand Shark. Heb je links en rechts. Ja. Yeah. Fossil Dick. Ice Mirror. En Echol the Zone. Ik weet niet welke archetype het is. Of het is zonder archetype. Nou, het is zonder archetype. En de kleuren zijn er ook al dat die Yu-Gi-Oh kaarten kleiner zijn dan Pokémon kaarten. Ja. Yeah. We hebben Kaiju Capture. Als hij focust, hebben we Kaiju Capture. Dan heb je hem gecaptured. Yes. AI's Show. Resurgam XYC. Number... Hey, Utopia. Mm-hmm. Heeft deze niet eerst een andere art gehad? Ja, alternative art. Ze hebben heel veel kaarten. Ik heb namelijk ooit een keer van Yu-Gi-Oh! Een box gekocht. Mm-hmm. En daar zat Utopia ook in, maar die zag er anders uit. Ja, dat klopt. Heel veel kaarten hebben ook andere arts. Oh, Magician Souls! 22. Kaboom! Magician Souls! Wow, yo, dat lijkt op een Dark Magician. Deze kaart is fucking vet. Bezig. Kaboom! Nice, Magician Souls.
Weet je hoe duur die eerst was? Nee. Die was toen maar in één set verkrijgbaar en dan was die echt €180 per kopie of zo. Wayo. Deze moeten we eigenlijk wel sleeven. Eigenlijk wel. Ik heb sleeves. Recht achter me. Oh, je hebt ook echt die voorgaafdoosje. Ja. Die moet ik ook nog een keer kopen voor mijn Yu-Gi-Oh kaart. Je moet die gehardcased worden of zeg je dan? Deze dat, niet. Nee. Als we die ene bovenaan hebben, dan wel. Dan, sowieso. Dan ligt die hier in de laag. Ik heb vast nog een hele optie. Hij is dan niet helemaal lekker in de sleeve vast, aangezien deze kleine zijn de Pokémon kaart, maar. Oh, een Sneasel. En hey, dit is een gewone Sneasel. Ja. What the fuck? Ik wist niet eens dat het kon. Ja. Ik heb ergens, als het goed is, nog een heel zakje met sleeves liggen. Nou, anders heb ik sowieso nog Pokémon sleeves, zeg maar. Maar ja, dan heb je een Eevee achterop. Maar dat is op zich niet zo'n probleem natuurlijk. Nee, dan worden toch die Pokémon sleeves. Het zullen toch maar voor 4, 5 kaarten zijn, zeg maar. Oh, uit. Ja. Er zit echt niks in. Zit hieronder dan? Nee. Oh ja, gevonden. Hier, ik heb er een paar gepakt. Ja. En als we een hartslief nodig hebben, pakken we die wel. Dat zal wel even zijn. Oké, okay, nice. Sleeve food. Dat is wel echt een van de betere. Ja. Van de betere pools. En dan ook nog die Starlight eruit halen. Die Red Eyes Dark Dragoon. Weet je hoe broken die is? Oeh, deze ziet er wel vet uit. Insector Exabeedle. Wel een vette kaart. Gadiara de Mystery Dust. Kaiju. Kiribu. We hebben ze bijna allemaal. Oh, je wil niet weten hoeveel Kiribu ze zijn. Kiriborn. Leuk. Die Kiribu's zijn echt leuk. En Toy Parade. Is er ook een Curry Babylon? Volgens mij is het wel Curry Dragon, maar dat weet ik niet zeker. Hmm. Hey, deze ken ik nog. AI's Show. Summon Storm. Astraltopia. Hyper Rank Up Magic Utopaforce. Wow. Double Exposure. Oh, dat was hem. Double Exposure. Ja. Ik vind het echt vet dat al deze kaarten glimmend zijn. Next. Maar ja, dan moet ik, als ik wil winnen, moet ik wel echt een kaart poelen. Moet ik sowieso voor Willem Droplet, nummer 17 of Red Ice poelen. Ja. Oh, ja. De ZS weer. ZS Uroboros Sage. Dr. D. Gadarla, The Mystery Dust Kaiju. Oh, die hadden we net ook. Ja. Oh, is dat Polymerization? Nee, Red Eyes Fusion. Het is wel hetzelfde als Polymerization, maar dan specifiek voor Red Eyes. Oké. Okay. En dat is een deck upgrade voor mij. Een Nibiru. Hey! Dat is €9. Nice! Dit is de nummer 5 kaart van de serie. Nice! Dat is ook een handtrap. Moet je maar voor de gein lezen wat hij doet.
During your main phase, if you're normal or special summon 5 or more monsters this turn. Maar hoe doe je... Ja, die ene die jij, dat wat jij liet zien, dat was wel meer dan 5, zeg ja. Maar. Dat is wel goed, of niet? Maar kijk hoeveel sterren die heeft. Ja, maar dit is voor deze keer gewoon zo uit je hand. Oké, maar waarom heeft hij dan zoveel levelsterren, zeg maar? Ja, tegenwoordig maken die levels bijna niks meer. Oké. Moet voortaan dan middel mijn kaart laten openen. Ja, zo te zien wel, hè? Ja. Prima hoor, ik doe dat wel. Stuur ze maar op. Oh ja, die zag ik laatst, die Relinquished Anima. Ja. Die zag ik in dat spel laatst. Toen dacht ik, hé, ik ken Relinquished wel, maar die Anima version ken ik niet. Nee, Relinquished heeft... Pegasus. Heb je nog een Paars variant, heb je. Of een Fusion variant, oh, ja. Die heet, weet ik even niet. En je Blink variant. Nou, en dat is die. Ja. White Mirror. Oh, Witte Spiegel. Fossil Dick. F.A. Lightning Spirit. Oh nee. F.A. What? Ja. Ja, eigenlijk zat de Fighting Spirit. Dat het met AI te maken heeft. Met iemand uit anime. Allure of Darkness. D-Force. Is dat met dragons? Voor mij Heroes. Destiny Heroes. Destiny Hero Plasma, ja. Ja. Nou, uiteindelijk zijn er nog best wel veel pakjes hoor die erin zitten. Nee, maar het is natuurlijk zo dun omdat er maar 5 kaarten in zitten. Want hoe groot is de Pokémon box normaal? Ja, een stuk groter. Ja? Ik denk dat die... dat dit, zeg maar, dat die zeker dubbel zo groot is. Nou, dan hadden de Pokémon packs de 10 kaarten, standaard? Ja, 10 kaarten en altijd 36 packs. Ja, oké. Okay. Ja. Heb je zo de per box, heb je 360 kaarten. Ja. Yes. Zexal Catapult. Dollhouse. Wind Up Arsenal. Zenmaio. The Deal of Destiny. Wel, ziet er vet uit, die kaart art. En Grandpa Demito. Nee, Demeto. Die krijg ik nog nooit. Wojo, Mario sterren. Weet je wel Mario 64? Ik denk dat ik het niet nog een keer overleef. Oh, Shellos. Ja, wist ik nog. Dat is een Shellos, ja. Infernoid Decathlon. 5 Star Twilight. Ik zat ook in de eerste pack. En CD Kuribos. Ja, ik hou van Kuribos. Want dit is van de Sexal anime, toch? Nee. Nee, omdat er een van die kaarten Sexal zijn. Ja, klopt. Interrupted Kaizo. Kaizo. Kaiju Slumber. Kom in trauma's terug. Ja. Numbers Protection. En Dragonroid. Venabirds en Venadroids en Furbots. Oh ja, tuurlijk. Nog 1 packie aan mijn kant. Ik heb wel 2 goede kaarten. Oh, nu zit trouwens die nummer 5, die Nibiru, zit hier nu ergens tussen. Nou, dat mag niet. Maar heb je hier ook iets aan je deck, de dingen die we gepoeld hebben? Ja, met Jason Souls had ik een leuke toevoeging in sommige decks. Ja. Nibiru is altijd een extra handtrap. Die heb ik nou dan met deze bij 7 keer. Wojo. Maar ook wel verschillende printings, hoor. En ik heb ze ook in Gold Rare. Oké. Okay. En dan, wat is er met Gold Rare? Wat zie je dan? Je gewoon gouden glitters of zo. Ja, dan... Ik moet niet alles te pakken, wacht. Nee. Dan is, om het zo te zeggen... De uitlijning van de monster is dan iets dikker en is goud. Oké, ja. De naam is dikker gedrukt en goud. Die bolletjes zijn met een ronde ontlijning. Dit is goud. Oh, oké. Okay. Wel vet. Sommige mensen vinden het mooi, sommige mensen vinden het lelijk, ja.
Maar bij mij ligt het net aan welke kaart het is. Ja, dat is het meestal ook hoor. Kaiju Capture Mission. Void Feast. Kuriba. Deze kan je niet eens zien. Idols, The Underworld Squire. En... Oeh, dit is zo'n Pendulum. Dit is een Pendulum Fusion Monster. Wow. Ja, die bestaan ook. Starving, Venomy Dragon. Ik vind... het is te veel tekst, dus daar raak ik wel een beetje op af. Maar ik vind wel vet dat die kaart gewoon helemaal anders is, zeg maar. Die box is breder. Mm-hmm. Is wel echt vet. Nee, dit is geen Starlight. Dit is geen Starlight Rare, nee. Dit is een secret. Oh, maar het gaat misschien over die golds. De gold rare. Is dat ditzelfde als een Starlight Rare? Nee. Die zijn meer common dan... Okay. Ik vind dit wel echt een vette kaart, die. Is het ook. Nou, gewoon naar ze ruilen. Ja. Dan kan ik op de basstoel zitten. Echt. Oh. Good attack. Eens kijken om ik wel mijn goede bovenste pakken. Ja. Nou, in mijn eerste pakje had ik. Oh, je zit. Ik zit eenmaal. Je kan hem best met die andere hand vasthouden. Ja, precies, maar ik ben rechts. Ik ben ook rechts. Ja? Ja. Oké, wacht even. Ik moet het even uitgoochelen. Hm? Oh, kut. Heb ik de muis aan de kant? Zo, ja, denk ik, is... Ja. Nou, Astrotopia. Fighting Spirit. Oeh. Quibylon. Babylon? Ja. Volgens mij had hij dat naar net over op die... ZS Ouroboros Sage. En Toy Parade. Yep. Netjes. Ja, doe dat maar. Zit ze dan in de weg? Dan doe ik ze misschien wel gewoon hier. We verzinnen wel wat. Dan hebben we hier zo. Is het wel scherp? Ja, daar moet je echt geduld mee hebben hiermee. ZW Silip Hit Wing. Ik heb er één, ja. The Deal of Destiny. Detonate. Ice Mirror. Noble Knight of Shield. Nee, Noble Knight Shield. Bearer. Ja. Oké. Let's go. Tot nu toe nog niks, maar ja, het zijn pas twee pakjes. Het kan nog gebeuren, ja, dat klopt. Zeker. Focus. Met licht focus die toch meestal? Ja, soms. Ja. Noble Knight Spearholder. Fossil Dick. Cypher Interference. Insector X Beetle. Lyrelustic Bird Strike. Oké. Okay. Zeg maar ook niet zoveel. Volgens mij is dat van een Fusion deck idee. Dit is Adede Heavenly Squire. En geloof me, over tijd worden de namen steeds gekker en gekker. Ja. Pingwing Sword. Dat vind ik niet heel gek. Number 39 Utopia. Alweer, ja. Ice Knight. Wing Requiral. Ja, dat ja. Wing Requiral. Oh, die staat... Ja, oh, ja, 50 cent. Die staat wel hierboven in de lijst. Nou, tot nu toe mijn hoogste pool. Ja. 50 cent. Kom op! Hey, dat is toch
Wie het kleine niet eet, is grote niet weet. Precies. Dus dan zou ik gewoon blij zijn met wat je hebt. Nu zeg ik ook tegen mijn vriendin, maar ja, hè. Nee. Toch wilt ze meer. Numbers Protection. Dat zou ik. Cui Born. Dollhouse. Oh. Horse of Floral Nights. Is dat scherp? Ja, dat duurt soms even. Ja, die Horse of Floral Nights. Die is vet. En Speed Roid Scratching. Hier kun je nu heel goed zien wat het secret is. Zie al die glinsteringen. Oké. Okay. Bij die andere, zoals die, is die mat. Die is ja. Kijk. Als ik naast elkaar hou. Ja. De andere zie je sparkeltjes. Ja, en die andere, ja. Is glad. Ja. Oh, hij heeft nog fucking veel pakjes te gaan. Rustig aan, Nando. Doe maar één kaart en dan is hij klaar. Hè? Want er zijn drie kaarten boven mij en dan ben je sowieso gewonnen. Een Forbidden Droplet, nummer 17. Een Synchro, of niet? Dat is de eerste van vandaag. Dat is de eerste Synchro, ja. Licht. Ik vind die witte kaarten echt vet. Ik bedoel, ik had de waardevolste kaart van Fusion Strike had ik gepoeld in het eerste pakje. Taft Ruler Archfiend. Taft, weet ik veel. Vind ik kut woord. Is dat een van de jellyfish? Silent Scene. Oh. Hij wil hem echt niet scherp pakken. Ja, soms dan een paar pakjes achter elkaar wel. Oh, hij heeft hem. Ja. Silent Scene. Nettle. Boy, yo. Shooting Star Dragon. Die is vet. Starlight Road. En Rebirth Judgment. Oké. Okay. Yo, die kaart is echt vet. Die Shooting Star Dragon. Dat is een variant van een bosmonster van een van de anime protagonists. Oké. Okay. Heb liever XYZ. Ja, bij mij ligt er meer aan welk deck het is, want XYZ kan een effect meestal maar 1 à 2 keer gebruiken. Het ligt er aan hoeveel materiaal je hebt. Hier hebben we weer een number 39 Utopia. De derde van vandaag, of de vierde misschien al, een van de twee. Zou heel goed kunnen. Curry. Bear. Curry Bear. Interruption. Interrupted Kaiju Slumber. Oh. Downward Magician? Ja. Relinquished Anima. Oh yeah. Die was €1,20. Dat is je beste. Tot nu toe mijn beste. Dat is ook iets. Tot nu toe mijn beste. Ook een hele vette kaart vind ik dat. Jawel. Dan kan je een van je tegenstanders monsters stelen. Ja. Maar is het niet altijd met dit soort dingen dat het vanzelf al meer waard wordt? Ik weet niet of het bij Yu-Gi-Oh! Ook zo nee, is. Als we een reprint krijgen, bijvoorbeeld deze, zou nou een common reprint worden in een volgend set, dus die al meteen zou deze zwaar qua prijs betalen. Heel erg. Dus die Red Eyes Dark Dragoon kan je eigenlijk ook het beste meteen, als je die hebt, eigenlijk meteen verkopen? Of deze niet, denk ik. Nee? Dat is echt een Starlight. Oh ja. En een best wel geliefde kaart, om het zo te zeggen. Dit is een van mijn nieuwe favoriete decks die ik nou speel. The Phantom Knights of Ragged Gloves. Left Hand Shark. Pinguin Sword. Wind Up Arsenal Zenmaio. Iets, dat, ja. En Yowie. Dat voor mijn oude kaart is dat. Van een. Zou goed kunnen. Hij ziet er zo simpel uit als precies, een normale. Ja, precies. En de naam is ook simpel. Dat helpt ook. Ja, dit is ook een hele simpele ability. Nee. Heel simpel effect. Ja. Toen vond ik het nog echt leuk. Toen vond ik het nog leuk. Ja. Hier maar ik begin er wel meer in te komen, eerlijk is eerlijk. Focus. Ja.
Soulbinding Gate. Quibi. Sexual Field. Oh. Cyber Interference. Nee, oh. Die zetten we nog niet. Performer Paul Quibble. Ja. Volgens mij is het een speciale kersteditie doen. Wow. Vorig jaar is uitgekomen of zo. Wauw. Staat die ertussen? Volgens mij niet, hè? Nee. Nope. Nee. Performer Paul. Performer Paul is ook een heel leuk deck. Is ook gebaseerd op pendulums. Dus ja, het is inderdaad een kersteditie. Ze hadden een hele adventkalender gebaseerd op die Kribo. Wow. Hey, daar hebben we weer. Oh, zo vette kaart vind ik dat, hè? En die was 50 cent? Shooting Star zat er niet tussen, nee. Oh. Nog minder. Shooting Star Dragon. Maar dat is, ik vind die zo vet. Exa the Heavenly Squire. Hebben weer. Silent Sea Nettle. Dia. De Downward Magician. En weer Bird Strike. Yep. Het gaat niet echt nog goed twee aan. Pakjes. Het gaat niet goed aan mijn kant. Waarom doe je dat dan? Oh, dat ben je lastig weer. Nee. Okay. Oeh. Nee. Nee. Oh, nee. Hier hebben we Beatrix, Lady of the Eternal. Pak het licht. You got it. Licht. Dat is ook wel een heftige kaart, want je ziet ook bijna niks op die kaart. Nou, als je hem goed voor hebt, zie je hem wel. Ja. Maar ja, de Nando kent hem waarschijnlijk wel. Appliancer Propellion. Een link. Ja. Internoid de Ketren. Hier hebben we een Starlight Road. Oeh, ik dacht echt bijna dat het die Red Eyes was. Maar dat is Internoid Tira. Ook niet, maar het is zo'n vette kaart. Ja. De kaarten worden wel steeds vet. Ik dacht echt dat die Red Eyes was. Is die ook is dat ook een Fusion? Ja. Mag ik er wel even op drukken voor je? Ik weet toch uit mijn hoofd welke het zijn. Oh, yo. Last Packy. Oh, is dat Dark Magician en Rider's Black Dragon? Ja. Wil je Hidden Fangs of Revenge. Itchon. Ice Barrier. Nee, wacht, nou moet ik gewoon even klinken als, hoe heet die ook weer, waarschijnlijk kennen we hem ook wel. Kaiba! Ja, Nando doet precies hetgene wat hij ook altijd zegt. Hoe heet die ook alweer? Die Pegasus? Nee, dat is ook echt een kaart opener. Dat is dan ook zijn eigen winkel. Oké, dat was niet Simply Unlucky. Ja, Simply Unlucky. Ja. Horses of the Floral Knights. Oh, blijf. Ja, Simply Unlucky, ja. Inderdaad. Curry Babylon. Een cijfer Biplane. Een hele collectie als het toch een keer gejat. Voor mij wel, ja. Dat was een winkel overvallen. Maar ik heb echt niks bijzonders. Ja, die Anima van 1 euro. Aan mijn kant. Wordt het hier voor tijd? Zeker waar. Ja. Ik kan dat. Ja, gelukkig jou dat. Echt vette tins, alleen volgens mij zijn ze veel te groot groter dan nodig. Zijn ze ook, maar ze worden ook voornamelijk gebruikt voor storage. Wow, yo, die pakjes zijn gruwelijk. Ja, toch? Yo, en dik? Ja. 20 kaarten of zo? 15 volgens mij. Okay. Achterop. Nou ja, 18 pakjes, 18 kaarten per pack. Wow, yo, dat is wel vet. Kijk, het leuke is, deze worden gebruikt worden als storage. Want als je dat plastic eruit al past de kaart er precies tussen. Oh ja. Dit is echt vet. Dit is zo vet zo. Mm-hmm. Holy shit. Echt en vet. Elk jaar hebben ze een nieuw design. Echt? Ja. Wow, yo, echt gruwelijk. Oké, let's go. Ja? Ja, doe maar. Hebben we nou de 2021 megapacks. Hier hoop ik...
ook leuke dingen uit te poelen. Ik zal even die lijst opzoeken als het kan. Wacht. Oh, wacht. Doet deze het bij jou? Ja. Denk het wel, hè? Ja. Ja, dat weet ik, maar ik wil gewoon... Wacht, ga eens terug, eentje. Eentje terug? Ja, en dan kan je hier... er stond daarvoor ook... MP2021. Ja, precies, maar wij pakken gelijk dat hele ding dan. Ja, maar als je dat intypt... Oh ja, tuurlijk. Singles. Dan... Oh, hier staat... Filter. Ah, ja. Most expensive first. 27. Valt mee, maar hè. Maar die ene die jij zei, die, of zit die niet in deze? Die helemaal witte... Dark Magician. Ja, die zit hier niet in. Ah. Nee, dat is een andere set. Mm-hmm. En die is nou ook heel moeilijk te verkrijgen. Kijk, want dit zijn dan commons. Die zijn echt. En het zit hier ook achteraan de... Nee, die zitten ergens tussen, maar ik weet niet hoeveel. Oh, dan moeten we zo meteen ja, vertellen precies. Misschien. Linkburst? Ja, als die scherp stelt. Ja. Zo. Nou ja. Linkburst. Obsessive Uval Loop. Proxy F Magician. En F in de chat. Deep Sea. Iets naar beneden. Iets naar beneden? Ah ja. Deep Sea Artisan. Oh, shiny! Shiny! Het is een shiny chat jar! Ja hoor! Mass Outbreak! Oh, hij heeft de shiny chim char! Ja hoor! Wow! What the fuck! Wauw! Ik wil allemaal naast mijn motherfucker ding zo zo rekenen. Shiny Chim Chang! Sorry, ik kon het niet laten. Wauw! Nice. Dat was een outbreak. Ik denk, ik ga er gewoon naartoe. Nou, heb je nog even ja. Save, hè? Oh. Save progress. Mooi. Nieuwe party member. Die is in de pocket. Let me op, krijg niet zo'n in de tweede. Zo. So. Wow. Oké. Okay. Ja. Yu-Gi-Oh! Na de onderbreking hebben we nu een Dion at Ignister. Heel leuk deck, maar ook heel moeilijk om te spelen, als zeg ik het zelf. Heeft hij een apenstaartje? Ja. What the fuck? Torpedo Takedown. Nou, nu komen we bij de hogere rares. Een Gravity Controller. Adamantipeter Seeker. Oh. Adamantipeter Ryzen Reptide. Dit is een ultra rare. Oh. Virtual World Xisi. Gigi, dat, ja. El Shaddoll. Even naar beneden. Oh, dat zijn de pakjes. El Shaddoll Apcalone, dat ja. Hé, hey, die had hij... Oh nee, hij had El Shaddoll Construct. Virtual World Dragon Longlong. Oh god, nu pak ik hem meer. Nou, Redeemable Jar. Infernoble Knight Magius. Wat een naam. Makelenia the Deep Sea City. Ja. Ja. Adamantipeter. Resonize. Resons. Ja, dat. Iets. Junksleep. En Red Time Reviver. Emitter. Dat. Ja. Die naam worden echt over de tijd steeds kutter, jongen. Oh, no. Dan ging die.
Nou heb ik niet geteld. Nee. 3, 4, 5, 6. Check. Niks. 7. Ja, dat is raar. Raar? Nou, dat kan nog wel. Dit. Oh, dat is de dat weg. Is hoe was het nou? Hm? Hoe was het nou? Never mind. Didn't check. Voor mij 6. 6, 7. Maar hè, de chat weet nog niet wat het is. Nee. We hebben Adam Mensen, Peter Friends. Dice the Dice. Melvie Fanny. Even tussendoor, hè. Ja. Zal ik die kaart alvast in één zo'n tin doen? Maar dat kan je doen. Dan heb je meer ruimte. Klopt. Indulge Dark Lord. Horn of Olifant. Zo schrijf je... Dat is toch geen olifant in het Engels, hè? Zo geschreven. Nee, want olifant is met een E in het Engels. Ik wou net zeggen. Dark Lord Nurgle. Het is Voldemort. Linkerbel. Wauw. Curse of Dragon. The Curse the Dragon. Wow, die is zo cute, die linkerbel. Ja, toch? Resonator Command. Soldier Gaia. Oeh, Curse of Dragon, ja. Soldier Gaia the Fierce Knight. Oh, dat klinkt wel allemaal bekend. Curse of Dragon en Gaia the Fierce Knight. Ja. Flourishing Floric. AIQ. AI Strike. Trap Tricks. Alomerius, denk ik. Alomerius, ja. Deep Sea Aria. Nelshadol Ariel. Oh joh. Dit is de naam. Gizmek Kaku. The Supreme Shining Sky. Wat staat er op het eind? Stag. Stag. Ja. Ja, Trap Tricks is een best wel goede rookdeck. En Hamon, Lord of Striking Thunder. Dat is de counterpart van de Wing Dragon of Ra. Oh, oké. Maar dan van de GX area. Dus het eigenlijk is een Egyptische godkaart. Een soort van. Ik heb het wel mee vergelijken, ja. Hij is ook best goed. Hij is best wel veel punten. Wacht. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nee, dit is geen gekleurde... Is de naam gekleurd? Nee. Ja. Dus dan moet die achteraan. En het plaatje? Dat kan ik niet goed zien. Mag ik even kijken? Ja hoor. Nee, plaatje niet. Nee, oké. Dan hou ik die achteraan. Dan waren het er. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja. Hebben we hier Infernoble Knight Captain Oliver. Zeker die hier. Ja. En de mensen Peter Crystal Leo Knight. Penguin Brave. Rookie Verraaier. Junksleep. Rika Queen Sterena. Kachiri Erdik Nister. Jacko Bolen. Deep Sea Prima Donna. Disposable Learner Device. Ja. Idol Reborn. Hey. Rainbowzoo. Een pendulum. Ja. Heavy Forward. Adamantipeter Relief. Area the Weather. A Water Charmer Gentle.
Piercing the Darkness, dat is een Dark Magician card. Oké. Dogmatica, oeh, dat kan er eentje zijn. Ja, Dogmatica. €5,40. Essola. €5,40. Ja, 45. Nice. En Raiders Knight, ja. Dat is ook een leuke Phantom Knight card. This is a Raiders Knight, the feeling's right. This is a Raiders Knight, oh what a night. Ja. Oh, oh ik shake als tering, hoezo? Ik heb gods geen idee. Ja, dat is hem. Ja, door de shiny van het zanden. Ja, godverdomme. En ook meteen een fucking vette shiny, hè? Nou, doe jij nou maar weer een tin, ja. Doe ik de laatste. Ja? Als je het doet, moet je het goed doen. Schijnbaar. It is a Raiders night. The feeling's right. It's the Raiders night. Oeh, je hebt wel een warme kont. Ja. Lekker, hè? Hij is voorverwarrend. Ja, kaboom. Doe me eens uit je battle dan, Sander. Doe me eens uit de battle. Ik heb hem wel nu uitgezonden. Hé, hey, waar is hij? Ah, daar. Cute. Kijk hem kijken dan. Ja. Oh, kijk. Ik had hem even zo neergezet, anders vallen die kaarten elke keer om. Ja, precies. 6 zei je, hè? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fucking vet. Wow. Ik ben er ook heel blij mee. Snap ik. Snap ik. Als ik het scherps dwellen, dan gaan we beginnen. Joyous Melfs. Nee, Melfies. Proofenies the Tactical Trapper. Adamancipator Crystal Leonite. Dark Lord Nurgle. Blizzard. Kijk, dat is tenminste een naam. Oh. Infernity Doom Archfiend? Ja, Archfiend. Iets met knockout geloof ik. Oh nee. Infernable Knight Ogier. Great Bubble Reef. Marinces. Great Bubble Reef. Arcjet Lightcraft. Witchcrafter Unveiling. Nine Lives Cat. Kaboom. Battle Survivor. Tri Brigade Rugal the Silver Sheller. Adamancipator Relief. Nail Shadow Ariel. Ooh. Old Eyes Revolution Dragon. Staat hier niet tussen, helaas. Sad, maar wel een heftige pendulum card. Die ziet er zeker vet uit, ja. En dit is de laatste, maar als je hem scherp stelt. Ja. Virtual World Myheim Lulu. 80 cent. Yes. Oh, dat was niet de laatste. Oh. Er is nog een Tri-Brigade Airborne Assault. Nee, je zit er ook niet tussen. Nou, Tri-Brigade zijn ook meestal wel een dingetje. Zeker worden. Oké. Waarom heb je nou een Shiny Change Charge al? Waarom? Zit je lekker te genieten daar? Ja, zeker. Ik snap het. Dat gaat wel goed, hoor. Ik snap het wel. Je had hem ook heel snel een bal gegooid. Ja. ik kon hem niet zien. Ik kon de sparkles niet zien. En toen werd er al een bal gegooid, zeg maar. Yo, ik ga niet risken dat nee. Hij mij gezien had. En dat hij dan zegt van, yo, een kaartje. Wil ik niet. Googie Destroy Ogre. Ik ga wel naar de volgende.
Dogmatica Nation. Speedroid Block'n'Roll. Capricious Dark Lord. Jack in the Hand. Flourishing Frolic. Species with newly completed entries. Heb ik niet gecomplete? Red Familiar. Gookie, the Power Lord Ogre. Gookie. Ja. AI's Ritual. Oh, dat gaat niet goed. Lantern Shark. Kujukiri Curse. Wajo, wat is dit? Het is nou al vet. Virtual World Cubie. Shenzhen. Vet. Titanocider? Wajo, wat is dit nou dan? Adman. Adamancipator, Ryzen, Dragite. Vette kaarten zijn dat. Ignister, AI Land. Zie wie de woordje spelen? Island. Oh, wow. Sky Striker Ace, Rose. Virtual World City Kowloon. En, oh, ik heb het niet goed gedaan. Ah. Magical Broker. Oh, ook nog zo'n distortion. Als je daar ook shiny? Ja. Bitch. Jee. Oh, wonderful. Prachtig. Hij is wel prachtig, ja. Moet je hem niet evalueren? Misschien wel. Ja, ik kan wel even. Ja, level 14 al, hè. Jabbering Panda. Drill Driver Vespinato. Free Range Monsters. En een Vespacito? Nee. Dogmaticism. Ah, Melfi Pony. Wel een cutie. Rampaging Smash Tank Rhino Saber. Hey, deze heb ik een aantal keer gebruikt in de game. Ja? Ja, Execution of the Contract. Tenminste, die kreeg ik altijd, die gebruikte ik alleen nooit, want dat was niet zo'n hele goede kaart. Deep Sea Artisan. Feedrun The Winds of Mischief. Resonator Command. Cookie? Gauki. Gauki Iron Claw? Gauki. Soldier Gaia the Fierce Knight. Dat klinkt bekend. Dit is een shiny. Ik heb een shiny gevonden. Kijk, lekker voor je. Ik gun het je. Echt hoor. Oh, nou ja. Clip jij maar, Nando. Infernal Arms Joyous? Virtual World Kieran, Lily. En Magician Salvation. Oh, dat is nog niet de laatste. En Adamancipator Science. Oh, dat is nog steeds niet de laatste. En Dragon Maid Tiddying. Nou, je hebt mijn Tiddying. Oeh. Laatste tin. Geen cross-out gezien. Nog niet. Nee. Cross-out design even. Triple Tactics zou ook leuk zijn. Is ook een goede kaart? Ja. Plastic. Oh, wacht. Zes, hè? Ja. Vijf, zes.
Nou ja, andere hand. Adam Mensen Peter. Resonance. Dat ja. Change into a dark world. Charge into the dark world. Je kan beter daar kijken. Dan dan weet je of die in beeld is. Focus. Focus. Ja. Ah. Chat. Nou ja. Red Time Reviver of zoiets? Red Time Reviver Emitter. Diced Dice. Melvitag. Indulged Dark Lord. Kujikiru Curse. Crimson Resonator. Infernoble Knight Oliver. Goki Iron Claw. Daruma Dropper. Rainbowzoo. Ark Rebellion XYZ Dragon. Ook een hele leuke kaart. Super Heavy Samurai Wagon. Burning Draw. Oh. Fallen of Albas. Mekna Metal Cruncher. Dat ja. En Virtual World Beast. Juju. Ja. He, die heb Fallen of Albas. De watte. Die heeft hij waarschijnlijk. Oh, op die manier. Die is $1 waard, dacht ik. Ik zie hem niet staan. Hier inderdaad niet tussen staan, nee. Oh ja, weer 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Loopt gewoon door die Pokémon heen. Beginnen we, gaan we verder je met. Ja, toch iets, hè? Dan is het minder dan $5, ja, kan wel. Nou, Melfi Playhouse. Je ziet aan de vrolijke zachte kleurtje dat Melfi's is. Dark Lord Nurgle. Hainzumi Hanabi. Infernoble Knight Captain Oliver. Adamantipeter Resonance. Penguin Brave. Kijk, dat is tenminste een naam. Ja. Tie Strike. Wow. Link Burst. Obsessive Ufualoop, ja. Proxy F Magician. Deep Sea Artisan, ja. Doyon at Ignister. Ik ben net een shiny toen we die hadden. Ja. Nee. Drytron Gamma. Niet meer. Wel leuk dat jullie nog een keer proberen voor mij, maar de tweede keer werkt het niet, jongen. Deep Sea Aria. Oh. Gizmek. Een hele lange naam die ik waarvan ik geen moeite in kan steken. Oké, next. Adamantipeter Researcher. Die staat er niet tussen wat ik zie. Nope. Adamantipeter Science. Oh, okay. We hebben er nog één. Marinces Pasculius. Klonk bijna als een Harry Potter spel. Nou, bijna wel, ja. Incendio, toch? Ja, of Flipendo. Yo, ben jij zo'n Harry Potter master? Ja, ik heb te veel naar Rick gekeken. Ja. Ja. Zo zou je het kunnen zeggen. Laatste pakje van de dag. Ja. Ik mis wel de Dragonmaid in deze set. Nee, alsjeblieft niet. Ben je eens een Dragonmaid fan? Dat weet ik niet of ze vorig jaar erin zaten. Nou ja. Peralis, Empress of Blossom. Junksleep.
Dogmatica Nation, Melfi Mummy, Rampaging Smash Tank Rhino Saber, Melfi Hide and Seek, Torpedo Takedown, Curse of Dragon the Cursed Dragon, wow. Resonator Command, Soldogar the Fierce Knight. Die twee zitten altijd samen in een pakje, ja. Hè? Flourishing Florik, ja, Florik. Linkburst. XYZ Import. Geonader Transverser. Ja. Transverser, ja. True Light. Dat is ook weer een Blue Eyes card, zoals je ziet. Adamantopete Rising Dragon Knight. Dragonite, ja. Mekka Metal Cruncher. Dat. Kaboom. En dat is een rare. Sales pitch. Ah. Oh, hier komt, er zat helemaal niks leuks in. Nee. In geen enkele. Beetje dit. 9 pakjes. Nog wel de 2021 Megatins waar alle highlight van alle kaarten in zitten. Voor het hele jaar door. Ja. Maar simpelweg helemaal niks. Andersom. Ja. Zo.